hier met zanger Joost Silfrans in het MAF-centrum. En Joost is de zanger van Clit Eater. Hoog tijd om wat meer te weten over zijn muziekgenre en zijn muzikale carrière. Ja, Joost, van harte welkom. Ja, dankjewel en dankjewel voor de uitnodiging. We zitten in ieder geval op een goede locatie, het MAF-centrum. Ja. Daar heb ik heel veel goede ervaringen mee en hier ben ik ook een beetje opgegroeid. En hier heb ik met bijvoorbeeld een van mijn bands ook mijn eerste optreden gehad. En dat is een nostalgische plek. Maar ik ben dus Joost Silfrans en ik speel momenteel in de band Clit Eater. Verder ben ik ook nog live vocalist bij een andere band, Hyman Holocaust, maar daar doe ik alleen live optredens mee. Bij Clit Eater ben ik dus ook de vocalist, de zanger. En ik ben de vader van twee geweldige zoontjes, Sam en Toby. Buiten dat ik met muziek bezig ben, werk ik al 22 jaar voor een bungalowpark. En daar ben ik leisure-medewerker. Oké. Ja. En je begon net al over het MAF-centrum, hier ook vaker opgetreden. Ja. Kun je je eerste optreden hier nog herinneren? Mijn eerste optreden hier was met een van mijn eerste serieuze bands, was Drowning in Tears. En dat was op Knockrock. En dat was helemaal geweldig. Die zaal die zat helemaal goed vol. En ja, op het podium staan is voor mij echt wel een ding. Want dan kwam ik toen met mijn allereerste optreden dat ik ooit heb gedaan, dat was niet hier, dat was in Panningen, kwam ik erachter dat dat wel mijn ding was. Ik ben in een band gaan spelen en vroeger ging het gewoon zo, je leerde elkaar kennen via school. En dan was het gewoon zo van, ja, we willen ook die muziek maken wat we tof vinden. En van allemaal bands waar we tegenop keken. En die komen bij elkaar en je vindt een oefenruimte en je gaat kijken van, ja, wat kan jij? Ja, de ene kan een beetje drummen, die andere kon een beetje gitaar spelen. Die kan een beetje bassen. Joost, wat kan jij? Jij kan niks. Dus dan ga jij maar schreeuwen, zingen. Kun je misschien uitleggen waar jullie muziekstijl, death metal, grindcore, vandaan komt en wat het eigenlijk inhoudt? Ja, dat kan ik wel. Want deze muziekstijl die we maken, dat is een heel extreme vorm van muziek. Overwegend ook vrij rappe muziek en met laaggestemde gitaren. Waarbij inderdaad een grunt vaak en screams, zang eroverheen komt. Grunt is een heel diepe vorm van zingen en screams, dat is een hele hoge schreeuw. Dat komt voort uit, dan ga je terug eigenlijk naar de jaren 70. Dat je op een gegeven moment een stroming kreeg van wat metal bands zoals Black Sabbath. Wat heaviere bands zoals Led Zeppelin. Maar je had ook een andere stroming en dat was een beetje de punkstroming. Dan had je de Sex Pistols en dat spul allemaal. En die bands die zijn eigenlijk allemaal van invloed geweest op de stijl die wij nu maken. Dus voor heel veel mensen is het denk ik ook niet echt goed te begrijpen. Want als zij bijvoorbeeld mijn vocalen zullen horen, of zouden horen, dan denken ze van ja, ik versta er helemaal niks van. Maar dat is in die jaren zo gegroeid. Zulke bands vroeger zoals Black Sabbath en dergelijke kon je de zang nog verstaan. Maar omdat die dingen steeds in een extremere vorm verder gingen, werd dat ook steeds extremer, zodat dat eigenlijk een stukje cultuur is bij ons. Van nou goed, de zang, het gaat ook om het effect. En als je wilt weten waar een zanger het over heeft, dan moet je gewoon de teksten erbij pakken. Ik bedoel, bijna iedere cd hebben we onze teksten erbij staan. Of je kunt het op internet opzoeken. En dan kun je de teksten lezen en dan weet je waar het over gaat. En dan lees je ook dat er ook nog echt wel een boodschap in zit. Daar zit ook vaak echt een boodschap in. Dat zou je dan misschien niet denken van een band zoals Clit Eater. Maar de teksten zijn 50-50. Dus 50% wat minder serieus. Maar de andere 50% zitten sociaal-kritische teksten bij. Ja. En uiteindelijk zijn jullie wereldwijd bekend.
Ja, in het wereldje, daar kennen ze ons wel. Dus we zijn ook in heel veel landen hebben we al de gelegenheid gehad om te mogen optreden. Ja, Ja, ik zag het. Amerika, Canada, Noorwegen, Rusland, Engeland, noem maar op. Ja. Welk optreden is jou nou het meest bijgebleven? Rusland is een land van extremen. Laat ik het zo zeggen, we hebben daar op een industrieterrein gespeeld, in een vervallen bouwwerk. Wat je in Nederland dus echt nooit zou kunnen klaarkrijgen, want daar krijg je de vergunningen niet voor. Wij stonden op het podium en beginnen te spelen en echt het hele gebouw en het podium begint gewoon op en neer te gaan. Dat je denkt van ja, nou goed, nog een paar noten en alles stort in elkaar en we liggen onder het puin. Tot aan dat je in Moskou in een zo'n chique club speelt dat je denkt van dit is ook allemaal niet zuivere koffie. En dat je er dan achter komt via de tourmanager dat je in een maffiaclub staat te spelen. Oh. Dus ook gewoon je ding doen en niet te veel je bemoeien met zaakjes. En, maar verder wat blijf je ook bij de grote festivals. En dan heb je zo'n festival in Duitsland jaarlijks, de Summer Breeze. En er komen bij elkaar zo'n 50.000 mensen. Ja, en dan sta je in de grootste Lowland stand sta je te spelen voor tigduizenden mensen. Ja, dat geeft gewoon echt een kick. Ja. Ik kan me voorstellen. Ja, gaaf. Ja. En heb je nog een leuke anekdote of zo die je kunt vertellen over het toeren? Ik heb al meerdere anekdotes over het toeren. Toeren wordt vaak gezien als iets romantisch en zo. Je hebt natuurlijk ook de minder romantische kant van de toeren. Zo bijvoorbeeld als je dan op tour gaat en het vriest 10 graden onder nul en je wc in de tourbus is gewoon 1,5 week bevroren. Oei. En als je dan met 5 bands in zo'n bus opgesloten zit, dan kun je je voorstellen dat dat niet altijd even makkelijk is. Ja. Veel meegemaakt dan? Ja, heel veel dingen meegemaakt, ja. Is er nou nog iets in jullie scene, zeg maar, waarvan je zegt, dat wil ik echt nog meemaken? Dan hebben we het echt helemaal gemaakt. Er zijn wel meerdere dingen, maar één ding wat ik echt heel tof zou vinden is gewoon om een keer op een metal cruise mee te gaan. Die heb je dan ook. Je hebt zo'n jaarlijkse metal cruise. Ja. En daar mag je dan optreden en dat is fantastisch. Gaaf. En dan heb je ook heel nauw contact met het publiek, met de fans. Want er zijn geen aparte afscheidingen of zo, geen backstages. Gewoon iedereen loopt daar door elkaar, muzikant en de liefhebbers. Ja. Gaaf. Dat Leuk. lijkt me nog wel iets moois om in de toekomst te gaan doen. Jazeker. Ja. Zeker. Nou, leuk. Ja. En waar zijn jullie op dit moment nog mee bezig? Nou, we hebben net een EP hier afgerond. Ja? Ik zal hem je even laten zien. Daar staan wij met 3 bands op. Ik geef hem even aan jou, alsjeblieft. Overhandig hem aan jou. Gaaf. Dan staan we dus op met de Clit Eater. En nog een andere Nederlandse band, Rector Smegma. En de derde band is ook een Nederlandse band. En die heet Last Days of Humanity. Gaaf. Nou, en ik begreep dat jij ook de nummers hebt geschreven, in ieder geval, van Clit Eater. Ja. Dus, Op de EP heb ik ook alle teksten geschreven. Ja. Nou, gaaf. Nou, ik ga hem zeker luisteren. Dankjewel voor jullie tijd. En heel veel succes. En ik ben benieuwd of die cruise er nog van gaat komen. Ik hoop het wel in de toekomst als de dingen hopelijk weer een beetje normaal gaan worden. Dus dat is nogal een van mijn doelen. Snap ik. Leuk. Helemaal goed. Dankjewel. Ja, graag gedaan.